Waut als Aunbädunk. Dort ist tot gevoel een bewijs van ihr en bewunderung voor Gott. Ons Gott ist würdig. Hij als ons heiler, die wat ons vrede geeft, heeft ons hoopning en leven gegeven en heeft ons vrij gemaakt van de dingen wat ons terughielden. Wo wir antworten? Als onze entscheidung zo te leven als God dat meint, Ein Leben heilgeeft in Gemeinschaft mit ihm, een leven vol op, hij als alles wird. in alles fängt mit ihm in seine Herrlichkeit an. Hallo, vandaag is onze laatste Lekzion taub en mijn vriend dat al zo zwaait hem een bijzondere poort van Aunbädunk met je meedelen vandaag. Vandaag wil we van reden van de Schöpfung bet den Schöpfer aan. Voorvast hem omvangen. Du bist dort wird, o Herr, Herrlichkeit in ihr in Kraft zu nehmen, willst du alles gemacht hast, durch dein Wille, als alles durch en gemacht wurde. Dat is in Openbaring kapitel 4. In Openbaring kapitel 14 redt dat van: en bet den aan de Himmel en Erd en meer en de Wutterqualen gemacht heeft. Psalm 148 sagt: Sonne und Mond luft am, all je schienende Sterns luft am. Lof am du höchste Himmel en je woetas boven de Himmel. Dit zijn vers wat mij zeer schaftig maken. Wanneer we rammen ons checken aan de natuur, dat is zo wunderschön te zijn, dat de natuur zelfs de beet God aan. Dat is niet bloß wie als mensen wat am aanbeden doen, aber de natuur zelfs. Maar als ik in een paar dingen checken, voor we dat taub nemen, maar wo past dat taub, met wo ze zullen wie mensen aanbeden. Dat is interessant, er zijn beste personen, die hebben zich de tijd genomen, en dat is ihre arbeid, om horen wat voor je lutzen maken die dingen aan de natuur. Dat is interessant, maar stierntjes maken je lutzen. Dat zijn vielleicht niet zo'n wat we willen gaan hier, wanneer we door willen voorbij reizen, maar wanneer ze dat mal een beetje in einnemen doen, wat de alle aangoende dat, bijna in stieren, kunnen ze hier dat die maakt je lutzen. En dat is interessant, die maken verschillende je lutzen. En wat nog veel interessanter is, de jelutsa dat giet zich nu instrumenten. Dan wanneer we van een wolfhaas reden doen. Die heeft zo'n schijnend luid, zo te zeggen, wat ze zingen doen. Wanneer een dat luid moet we taub nemen met de luiden wat de stierntjes zingen doen, dat heeft zo wat wunderschijnend. En dat zijn plus 2 bijspelen van veel bijspelen van wo zoals God wat je gemaakt heeft en aangereicht heeft en je buurt heeft. Door banen als wat am loven en prijzen dat. Nog meer bijspelen. Du bist vielleicht mal mehr gewas, wie die Wahlen nähen kommen doen. En du stehst du in die Horchs, dass die immer wahrer nähen kommen. Und das ist wann die du in Leid versingen. Wie sein das ist der Wind durch die Bäume, durchkämmt in die Blätter, die Fledern. Und das ist wann die auch in Leid haben, was die singen. Und viel. Dat is een beetje leichter voor ons te verstaan, dat is es, wanneer die wirklich Leute zingen doen. Aber die haben auch ihre Leute, was sie singen doen. In Blumen. Einer sitzt an einer Blume, bezieht, und einer bewundert die. Und die hat so eine
vollständige Kleider und er ist so vollständig taubgestellt, der ganze Plant und der blauen Salz und alles. Und die heeft sich nachher naar de zon. En dat zo wat schmaakt. Die wolken, wanneer eenmaal wat tijd neemt om nachher te kijken naar de wolken, zoals die door verleng im Himmel voordoen. Dat is zo wat bitter je wijn nog jet, zo wat schmaakt. En dat is dus wanneer die kraakweite wil die willen reizen. Die boeien, die stoene stork, die eiweiß, wat einer alleweg zijn dat, vielleicht met stapelboven oder bloß anders. Aber dat is wanneer op Engels wird wir sagen, es wanneer een rhythm ha. Dat is wanneer sich on wat meer houden doen als dat die door bloos zijn. Een van mijn dingen wat mij zeer veel wertvoll is en waar ik zo vaak in God aan zei, dat is Pier. Want een moet uitkijken dat zoals een herd Pier even een stap of even een eiwa ranen dat. En dat je luidt en dat je school van wou de even de eerd ranen doen. En dat stof, dat heeft zich. Dat is voor mij een zeer goed Beispiel van de Aunbädungschaft. En waar als ik je groet van reden Duits, is op Engels willen zeggen, rhythm. Dus dat reine dat heeft een bijzonderheid. Je luidst huis, wat zich ook gewoon een luid hier. Wanneer het rummelt, wanneer het nevelt, dat is ook waarom best is het met de wolken is, dat de rest zo te zeggen. De Schöpfung, die beet den Schöpfer aan. Wanneer de Schöpfung Jezus aanbeden dat, wanneer de Schöpfung God aanbeden dat, dan word ik ook. Wie zijn gemaakt voor dit? En wanneer du dat kijkt is, wo de Schöpfung den Schöpfer aanbeden dat, wat is die Entscheidung doorheen? Wie zijn God zijn schmackste beeld wat hij gemaakt heeft, wat hij gemaakt heeft en gevorven heeft? Krijg zoals een persoon wat volständigt voorbedacht, een volständigt beeld voorbedacht, door enger nog de enger schrift geven dat. Krijg zo als God ook. Hij geeft zijn enger schrift aan ons hart. Zijn handschrift is aan ons hart. Zo wichtig zijn we te aan. Zoveel lief heeft hij voor ons. Dat is zo wunderschön. Zo wunderschön. Wegen wat God gedaan heeft, wegen wer hij is, wo is dat mogelijk dat ik en du hem niet willen aanbidden en zingen? Denk dan maar een beetje even, wat is nu nog die oorzaak? Wenn God, hij ändert niemals. Zijn gedanken voor ons, die dingen wat hij denkt dat over ons, die blijven immer. Kein Saswer zat op den troon van de ganze Welt. Hij heeft nog niemals een dag gehad, wie hij zich over die oort. Zijn Herrlichkeit, die wordt niemals abheren. Zijn Königreich,
hielt niemals ab. Seine Gnade für die hielt niemals ab. Hij is dezelfde gisteren, vandaag en morgen. Te alle tijd. Hij heeft zoveel voor ons gedaan. En zijn Schöpfung wies nu aan. Want du rammer die checken das, nur die Schöpfung, nur die Natur, alles ram die, wat hij gemaakt heeft. Want die am aanbidden, want die am aanbidden, dan zal wie ook kennen. Wenn hij niemals ändert, zal ons aanbidung voor hem niemals abhören. Ein Vers uit Psalm 145, oder mehrere Vers, wat mij zeer wichtig zijn, wat ik hier begleiche te lezen, die rede krijg van hoeveel weet ons dat is, wer God is, en dat wen dat we hem aanbidden. Ik wil die loven, mijn God, o kennig, en immer en eeuwig die noemen loven. Ik wil die alle dag zijn en immer en eeuwig die noemen loven. De Heer is groot en zal op dat allerhoogste geloofd worden. Wo groot hij is, kan keiner uitspreken. Eine Generation nu de andere wordt die woorden verloven. Die worden van die gewaltige woorden reden. Ik wil over die herrlich schöne pracht en over die wonderwoorden nu denken. Wanneer we dit ernst nemen, wanneer we dit wirklich willen als een part van ons leven maken, we hadden gelegenheid daartoe. Jezus, die heeft dat opgemaakt voor ons. Jezus, die krijgt ons en zegt, ik wil deze gemeenschap hebben met die. Wil we de toop doorgaan. En zoals we nu in ons leven nagaan, dat is tijd dat we een entscheidung maken is. En toen die entscheidung maken, wil ik die motto spreken. Toen die entscheidung maken, wil ik die motto spreken. Deze week nog, neem die tijd voor jezelf, kom voor God en vraag hem, wat is de nächste stap voor mij? Aunbädunk is de nächste stap, Aunbädunk am zingen is de nächste stap. Aber wenn dat wat persoonlijk is, wat jeder persoon tussen zich en God heeft, dan hast du de gelegenheid voor God te komen en uit te vinden wat wil hij zeggen over dit, voor die persoonlijk. Ik wil je ook motto spreken. Ga in de Bibel na en vang aan vers te zoeken wat reden van Aunbädunk, wat reden van Aunbädunk zingen. Wat van al van die dingen reden dat. Ga zelfs gaan naar de Bibel, check wat God erover te zeggen heeft. Wegen die gaan niet kunt van alles reden. Er is nog zoveel meer. En aber ik vrees me dat ik dit had kunt nadelen, wegen dat is wat er wichtig is. Niet bloß voor mij, niet bloß voor de nächste, aber für die. Ik wens je een grote zegen, zoals du wieder in het leven van Aunbädunk en zingen non-stops.